Hallo, wij zijn Evelien en Shari. We gaan een breuk nemen van een getal met de breukvragen. Wat is het geheel? We nemen 2/3 van 9. Wat is het geheel? 9. In hoeveel gelijke delen moet het geheel verdeeld worden? Ik zoek de noemer, dat is 3. We delen 9 door 3. Hoe groot is dan elk deel? 3. Hoeveel keer moet ik dit deel nemen? We zoeken de teller. We doen 3 maal 2. Hoeveel heb ik dan? 3 maal 2 is 6.